2014 is door de Verenigde Naties uitgeroepen tot Jaar van de familiale landbouw. In onze provincie zijn er heel wat landbouwbedrijven met een familiaal karakter, zoals dat van de familie Robijns in het Zuid-Limburgse Herstappen. Hier zit je met tarwe. Dit akkerbouwbedrijf wordt gerund door papa Julien, zoon Erik en schoondochter Marlutje. Ik heb op een keuze gestaan op het moment dat ik het niet meer aan kon alleen. Ofwel was het een deel afbouwen, ofwel was het de zoon hier blijven. En het is gemakkelijker uw eigen zoon bij u hebben dan beroep moeten doen op derde. Je moet altijd paraat zijn. Is het 's avonds, is het zaterdag, is het zondag? Of moet je niet willen landbouwer spelen. Toen ik 10 jaar was, is mijn pa begonnen met het bedrijf te stichten waar we nu wonen. En zijn we dus ook verhuisd naar het landbouwbedrijf. En dan zit je gewoon in de vakanties daar van 's morgens tot 's avonds bij. En wat je kunt doen, mocht je doen. En dat kan dan helpen. Ja, en soms loopt dat ook niet altijd even goed af als je zo klein bent. Maar ja, aldoende leert men. Ik doe ook heel graag mechaniek van dingen. En dat kan ik hier wel heel goed combineren. Ik ben graag buiten bezig. En ik ben ook graag aan machine bezig. En dat zijn voor mij de 2 belangrijkste dingen. Ik ben de schoondochter van hier en ik zorg eigenlijk voor het bureauwerk, dus de administratie, factureren en vooral heel goed bijhouden wat er allemaal gebeurt, opschrijven en natuurlijk de post, briefwisselingen en natuurlijk achter elke sterke man staat een sterke vrouw. We hebben 3000 landbouw- en tuinbouwbedrijven in Limburg. 70% daarvan zijn nog familiale bedrijven. Die 3000 landbouwbedrijven die zorgen voor een 6000 voltijdse jobs. We zien vandaag de dag dat die familiale landbouwbedrijven tot dat heel dynamische, moderne bedrijven zijn. Want daar komt ook heel veel op hun af. We hebben de wetgeving waaraan zij moeten voldoen. Ook de investeringen in de mechaniek, in de technologie om mee te kunnen. En we zien ook dat heel wat van die jongere mensen al van kleins af aan klaargestoomd worden in die bedrijven. Ook bij het melkveebedrijf van de familie Geraerts in Bree is de liefde voor landbouw van vader op zoon doorgegeven. We hebben het nooit tegengehouden, we hebben het ook niet echt gestimuleerd. Maar ja, ze hebben de kans gehad en ik ben er ook heel blij om dat het bedrijf verder gaat. Ik zag mijn ouders altijd aan het werk en ik vond het interessant om tussen de dieren te zijn en in het veld om met de tractor mee te gaan. En naarmate dat ik ouder werd, dan nam ik ook al wat taken op mij. Mijn tienerjaren eigenlijk al was voor mij al uitgemaakte zaak dat ik ermee wou verder gaan. Gert en zijn broer Paul zijn lid van de Groene Kring. Die vereniging ijvert voor de belangen van jonge land- en tuinbouwers en voorziet hen van vorming. Ik ben er echt bij omdat op syndicaal vlak dat zij toch veel te betekenen hebben. En zij zorgen eigenlijk dat de leden vakkennis bijgebracht wordt. Iedereen weet dat in Vlaanderen de vergrijzing zal toeslaan. Wij vragen er aandacht voor, zeker aan de politici, om aandacht te hebben voor de generatiewissel in de land- en tuinbouwsector hier in Vlaanderen. Maar daarnaast willen we zelf ook een aantal initiatieven nemen. En één daarvan is het event De Wissel. Dat vond plaats op 14 maart in Brussel, waar we een hele omkadering hebben geboden voor overnemer en overlater om zich te informeren over het proces dat op hen afkomt. De landbouwers hebben ook wereldwijd heel wat uitdagingen. We denken aan de oogstonzekerheid die men heeft. Daarnaast willen we ook allemaal een duurzame landbouw, waarbij er aandacht is naar energiebesparende maatregelen. Vandaar dat wij vanuit het provinciaal beleid landbouwers trachten te stimuleren om bedrijfsadvies op te vragen, aan te vragen bij erkende bedrijfsadviesdiensten. Zodanig eigenlijk tot we gaan naar landbouwbedrijven die ook crisisbestendig kunnen zijn. Op dit moment zitten we in een luxe positie. Hè. Ik ben de paaster nog heel goed. En met een jaar of 10 is onze kleine ook al 11. Hè. Kan die de kleine werkjes voor zich nemen. Hè.